In Beeld wordt mede mogelijk gemaakt door de Fly van de Week. En weer Struik met wederom een aflevering op zijn plat in het dialect. Ons trotse dialect, hoe we ook zo stolz op zijn. En inmiddels is het zover dat we alweer een nieuwe vereniging laten aansluiten aan de tafel. In dit geval hebben we voor een gigant van Nieuwstel op te komen. Ik ben met de trein gekomen, denk ik, of niet? Mm. Ja. Ik wil je even voorstellen om te beginnen. Aan mijn linkerzijde de prinses van de voedeliers, Rachel. Ja, hallo. Wie voelt dat nu om een gans seizoen van koninklijke bloeden te zijn? Ja, goed. Tot nog toe, jawel. Ja? Ja, zeker. Ja. Niet het gevoel dat het kort is, hoe ze door dagen terechtkomen? Nee, ja, het is natuurlijk wel snel en er is heel veel gepland. Maar aan de andere kant, ja, ik vind dat eigenlijk wel leuk. Dat zo gewoon ieder weekend vol er tegenaan kunt. Nee, want ik zit die partner. Ik wil eigenlijk ego zeggen of ega zeggen, maar dat kan ik niet zeggen in deze geval. Want zit je getrouwd of wie werkt dat samen? Nee, we zijn niet getrouwd. Je zit gehokt in zonde. Ja. Goed zo. Ondanks het feit dat het een katholiek feest is, wordt dat kennen. Ja, precies. Roy de Tweede. Ja. Dus dat is een Roy Veudig geweest. Ja. Wie lang is dat geleden? Wat filming is geweest, in 2009. Oh, dus dat is al vrij recent geweest. Ja, vrij recent. Dat is relatief natuurlijk, hè? Ja, ik ga zeggen, 2009 is al lang geleden. Nou ja, goed, dat is iets bekijks. Ik ben ooier en ik weet dat ze de lever niet weten, maar dat toch zijn. Ja. Prins van de voeteliers. Ja. Wat moest ze ervoor doen om dat te werken bij jeugd? Wat moest ze ervoor doen? Ja, eigenlijk... ik ben gebeld geworden, maar wat ik er echt voor heb gedaan. Ja, goed, ik ben een keer prins geweest van FC Ria. Van de voetbalclub. Van de voetbalclub, ja. En goed, toen deed ik de optochten en zo ook organiseren samen met die jongens. En ik denk eigenlijk dat het toch een beetje nood is voortgekomen om ons mij als prins uit te nodigen. Ik heb het eigenlijk nooit letterlijk gevraagd waarom ik... Maar wat duidt zijn de koninklijke dorstigheid überhaupt voor werk, als ik vragen mag? Hoevenier. Beschroevenier? Ja. Bij dat grote bedrijf in Nieuwstad? Nee. Oké. Nee, dan moet ik het ook bij laten verder, want ik moet een reclame maken. Oh ja. Anders word ik allemaal niet hoveniers genoppen. Ja. Maar hovenier dus. En, heb je kinderen? Nee. Komt dat nu in dit geval voor, is dat niet de bewuste keuze, maar daar geef ik verder niks aan. Maar komt dat nu goed uit? Het komt nu heel goed, denk ik. En voor de kat of voor de hond, wat op dit moment in huis rondloopt, is dat verder geen probleem naar me gaan? Nee. Ja, we hebben 3 katten, maar een kat is redelijk zelfstandig. Dat is waar. Ja. Wie werkt dat, Yvonne? Want du bent de vorst. Ik mag dus niet vorstin zeggen, want... Dat is algemeen vorst. Dat is algemeen vorst. Ja. Wie werkt dat nu? Wie was de in Nieuwstad prins? Heet het op dezelfde manier als bij de eerste? Ja, we hebben eigenlijk een prinsencommissie. Daar zit ieder jaar een andere iemand van het bestuur in. En een aantal andere lui. Dus dat is niet alleen het bestuur. De prinsencommissie verandert eigenlijk ook ieder jaar. En daar wordt eigenlijk gekeken van... Ja, wij komen veel met regelmaat een dorp tegen. Binnen het verenigingsleven, straat, binnen bedrijven, werkzaamheden. En wij zetten zich ook in voor het dorp. En is er nog iemand die Jelgeer in de vastelovend metgeeft. De prins in Nieuwstad moet zichtbaar zijn. Ja. Dat is het. Verder hoeft ze niks te doen. Ons alleen maar iedere dag van A naar B te lopen. Geregeld tegen een keer te gaan drinken in de café op een maat. Bijvoorbeeld, ja. Af en toe eens een keer misschien de pasterie poetsen. En dat is eigenlijk de geëigde kandidaat om prins te worden. Ja, maar dan moet je natuurlijk wel ook interesse hebben in de vastelovend. Het is natuurlijk wel iemand wat dat ook graag wil doen. En wat ook bereid is om in het dorp ver te gaan. Ja, precies. Dus je bedoelt maatschappelijk En met te gaan, ja. Maar wie werkt dat dan? Want wie zit bij de voetbalclub naar me gaan? Want er wordt voor Syrië een hoop gedaan. Duits het nog helemaal. Ja. Wat doe je nog meer verder? Ik ben nog leider van een derde elftal. Ik doe nog activiteiten organiseren. Ik heb in een bestuur gezeten. Tot vorig jaar heb ik nog zelf nog gevoetbald. Wie ook best als ik vroeger nog?
37. 37. 2 december 37 geworden, dus pas. Beste kijker, voor het geval dat je dit zien, Roy hetzelfde kapsel als ik, maar dat is in dit geval niet zichtbaar. Dat is toch misschien een rij en prinsenwearing. Ja, dat is heel slim bedacht, moet ik zeggen. Ja. Ik denk maar dat Rachel daar ook heel erg ontevreden over is, want dat is toch eigenlijk best wel patent doet, hè? In die pak. Ja, vind ik ook. Ja. Ja, zeker. Nu is het hoe lang kind je elkaar? 14 jaar. 14 Ook van de 2009. Ja. Oh, de eerste Roy dat er gebeurd is. Dus dat geen nu waarschijnlijk tijdens deze huidige vaststelling kan het gebeuren over het keer over een paar jaar pas weet van kreeg. Dat zou je zomaar kennen. Wat lief? Dat degene dus toen in deze vaststelling, ik ga hem niet door, maar zien, misschien Nee. Maar in elk geval, Prins. Ja. Wie belangrijk is die taak in uw stad voor u als prinsenpaar om u te profileren en om door uw taken te doen? Want je rapt er al hebt. Ja. Wat moet je doen bijvoorbeeld? Ja, eigenlijk van alles. We gaan binnenkort... we hebben nu vrijdag prinsentropen bij ons op de voetbalkantine. En zaterdag gaan we naar Heurwerk. Dan hier naar het Achterhof Ja. en dingen. En ook zo natuurlijk de bezoekjes waar de Lucifer kunnen opgeven overheen gaan. Ja. En dat kent van alles zijn. Ik bedoel, Ziekenbezoek en ook Kenjar. Ja. Die Maar pas wat je bijvoorbeeld ook naar het bejaardencentrum. Stel ik voor, dan kunnen ze bijvoorbeeld naar het bejaardencentrum in Zastrijk. Wat je daar ook her? Ja. Nou, ze hadden in Zuster gewerkt, van Strade is nu toe. Maar die zijn allemaal overgeplaatst naar Achterhof. Oké, op die manier. Dus dat gaan we wel her, ja. Ja. We proberen eigenlijk ook eigenlijk voornamelijk te bezoeken vanuit Nieuwstad. Ja. Ja. Dus daar zitten ons inderdaad ook bij in Zuster, bij de bejaarden. Of er zijn jullie die in het ziekenhuis liggen. En die proberen we ook te bezoeken. En dat zijn voornamelijk eigenlijk jullie allemaal van de Nieuwstad. Of die lang op een Nieuwstad gewoond hebben. En is het trouwens op een Nieuwstad of in een Nieuwstad? Op een Nieuwstad. Ja. Oké, ja, nee, Dat ik is hoor eigenlijk dat. de Nieuwstad. De Nieuwstad is het, ja. Maar u refereert aan een heel belangrijk punt. Ik wil daar zelf van de eerste ook even refereren. Je hebt een serieuze sociale taak. Ja. En die gaat verder als alleen maar een glas bier drinken en buffet met z'n allen hippie Ja. zingen. Dat is... Ja. Kind ze ons gaat dieper op ingaan, want ja, je zal het ongetwijfeld meer doen. Ja, het is voornamelijk natuurlijk de probeers voor een dorp te vastgelovend leven te houden. Dat deze niet alleen door aan de tap te staan. Dat deze ook door het organiseren van die optochten, de vergunningen wat erbij komen kijken. Zorgen dat ik alles in goede banen leidt. De deze met een voetelbezoekjes, deze zich inderdaad bijvoorbeeld, ja, bij ons noemen we het dan voetelbezoeken, deze ook de eenzame ouder ondersteunen. De gehandicapten die vaak achteraan uit met de rolstoel staan en nu toch eens een keer voorop worden gezet. De kieks inderdaad naar de basisschool, die hebben hulp nodig met het organiseren van hun carnavalsactiviteit. Ja, dan stappen er een aantal leden van onze vereniging stappen erin in de werkgroep. En die proberen met hun expertise ook dat in goede banen te leiden. Dus probeer ze op alle lagen en standen de vaste lovend in het dorpleven te houden. Ik hoorde laatst iemand zeggen, er komt dan ook een ander dorp, maar dat is even niet zo relevant. Hij zag letterlijk tegen mij, vooral op dit moment bezoeken heel veel lui die bij het ziekenhuis liggen. En helaas werden dat toch gezien de leeftijd ook steeds meer. En die reizen dus letterlijk met zijn hele gevolg. Dat is letterlijk door heel Limburg her. Dat is in de logen Weert logen mensen, in Remuin logen mensen, in Venlo logen mensen, ook ten einde zelfs. Dan ook een of ander, weet ik wat, ziekenhuis in de buurt van Nijmegen. En die gingen overal her. Ja. Dat is een beetje het aspect wat hier ook mee bezig zit. Ja. Zover reizen zal ik dat niet zeggen, maar Nou, voor het beeld voor je vorig jaar had je weer 70 voetelbezoeken. dat zit nog vuil. Ja. En dan moet ze bliezen dat ze Dat is eigenlijk alleen de Nieuwstad. Ik kan me voorstellen dat een vereniging wie de Ester bijvoorbeeld ergens een stuk groter is Nieuwstad, dat nog meer kan zijn. Als dat wordt gedaan ook op die manier. Maar Roy, wie werkt dat nu? Want dat is eigenlijk een relatief kort vastlopen. Nou, we splitsen ons sowieso op. Ik ga dan met de jeugdprinses en zij gaat met de jeugdprins. Want anders dan is het echt... Dit zijn troppendagen voor ja. je. Ja, zeker. Ja. Dat is gewoon, iedereen denkt van een prins, dat is lachen, gieren, wollen en leuk en aardig. Maar dat is gewoon keihard werken dus. Ja. Maar heb je tijdens die dagen dan ook gewoon echt vakantie? Of wie werkt dat precies? Ja, ik heb al vakantie gepakt, ja. Ja, Hoeveel dagen heb je vakantie? 2 weken voor de carnaval heb ik vakantie en dan begin ik dan na de carnaval de vrijdags weer.
Dus dan is eigenlijk, eigenlijk nog een beetje meug van de vastlovend. Ga je Ja. dus eigenlijk weer aan het Ja. werk? Oké. En wie werkt er bij dich? Want Ja. op dit moment is er weinig te spitten. Dus Ja, nee, precies. Dat is makkelijk. Ja, goed, inderdaad, ik ben sowieso zelfstandig. Dus ik heb in januari heb ik net veel ingepland. Nou, dat is slim inderdaad. Ja, goed, dan werk ik ook voor de rest van het jaar. Het is een eigen bedrijf, begreep ik. Ja. Oké. Ik ben zelfstandig. Oké. En dan doe je eigenlijk alles op het gebied van hoven, tuinen? Voornamelijk onderhoud, ja. Oké, dus zelf ontwerpen en zo, dat doe je dus niet. Nee, ik heb dat wel voor een school gedaan, maar nee, eigenlijk het onderhoud vind ik zelf het leukste. Oké. Ja. Nou, we willen eigenlijk op het eindding terugkomen. Ik vroeg in het voorgesprek zou je de scepter mogen vasthouden. En toen was toen heel strikt en streng. Ja. En het eerste wat ze zag was tegen mij, en dat vind ik best wel dapper. Nee. Ja. Waarom? Ik denk dat dat niet alleen bij ons zo is, maar dat scepter symboliseert eigenlijk de macht van de Nieuwstad. Oké. En die wordt aan een prins gegeven, zodat hij dat seizoen over het dorp de macht heeft. Oké. En Dus het het is- goede voorbeeld gaat geven. En de lui kent gewoon. En die macht moest ze niet gedurende het seizoen afgeven. Het is een symbolische Ja. waarde die wat erin krijgt. Ja. Nou, alle respect ervoor, dat is geen enkel probleem. Ja. Die vroeg ik dus nooit meer. Nee. Dat moest ze wel even de steger. Oh nee. Oh nee. Nee, Het is een pakketje, hè. Dus ja, dat het is is, een ja. dus het komt alleen als ik daar biedig kom wonen, wat er strak is helemaal een euro. Wilt de camera misschien Prins Royce even een beeld pakken zo? Steek boog dat heel even. Zou je dat heel even mogen? Dat je ook ziet dat van hetzelfde kapsel hebben. We hebben eigenlijk hetzelfde kapsel. Ja. Ja, het is echt geweldig. Eerlijk Ja. gezegd. Doe Ik ga maar. nog een hele fijne vastloving Ja, wensen. En dat ding moet je op terug komen eventueel. Ik wou nog even ook bij jullie laten weten. Ver hebben sinds afgelopen zondag is er een nieuwe slager online gegangen. Op Dat hebben we YouTube. gezien. En Ja. wordt er dadelijk achter dit gedeelte wordt er erin Ja, gemonteerd. top. Ja. Carnaval met tegen beleven het er. Dus Ja. ja, Dus een goede vastloving moet zo een keer op een Nieuwstad zijn. zeker. Op een Nieuwstad. Ik ga nog een fijne vastlovend Dankjewel. wensje en voor Zenus. Voor ik zie niks, want dus als we even vast blijven naar me gaan. Ja, Dan zie ik tegen het foutje. Hopelijk En, ja, ik zien in de toekomst. Ik wens je in elk geval een hele chique vastloving. Ja, Goed, dankjewel. dankjewel. Dit is de Nieuwstad. Dus op een Nieuwstad is ook wel het een en ander te doen. Dat heb je inmiddels wel in de gaten. En dat betekent dus dat ook door de vastloving optimaal geveerd kan worden. Hebben we er nog meer? Ja, we hebben een heel eskadron met prinsen, prinsessen en noem het maar allemaal op. We komen er allemaal op terug. Blijf gewoon kijken in beeld. Tot de volgende in beeld. Zit hier hand alleen, de sneeuw is al lang gesmolten, buiten is het koud, maar ik zit
met schwing op het gezicht.